Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met veel interesse voor nummerplaten. Ik weet niet of u er zelf bij was, maar vanochtend kwamen heel veel mensen bijeen bij de voormalige supermarkt van Las Vegas, omdat de distributie van de nummerplaat is begonnen. Veel mensen, meer dan misschien wel verwacht, willen meteen vanaf de eerste dag dat ze het nieuwe nummerplaat kunnen krijgen, dat ook daadwerkelijk doen. Vanaf 7 uur 's ochtends waren er al mensen aanwezig en onze fotograaf heeft verschillende beelden gemaakt van de drukte die er vanochtend heerste. Ik weet niet of het de komende dagen eveneens druk zal blijven zijn, maar veel mensen kijken ze toch uit naar het nieuwe nummerplaat. Vakbond dient bezwaar in. Vakbond APVO heeft een formeel bezwaar aangetekend tegen het voornemen van de regering met betrekking tot de invoering van voorwaarden voor de indexering van de AOW, het pensioen, per 1 januari 2027. In deze voorwaarden staat dat de geïndexering gebaseerd zal zijn op de ontwikkeling van de consumentenprijsindex van de maand augustus van het jaar voorafgaand aan de indexering. Maar waar het om gaat is dat een minimale reële economische groei van 2% er moet zijn geweest in de maand augustus van een jaar eerder. Zo niet kan dat een obstakel vormen voor de indexering van de AOW en daar is de vakbond het niet mee eens. De overheid wil over CBCS praten, dat is natuurlijk de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten. De regering van Curaçao heeft het parlement benaderd om op korte termijn een vergadering van de Centrale Commissie bijeen te roepen. Daar willen ze praten over de gewenste beleidsrichting voor de Centrale Bank. Volgens de minister-president van Curaçao, Gilmar Pisas, bestaat er al geruime tijd een impasse tussen Curaçao en Sint Maarten over de benoeming van leden van de Raad van Commissarissen van de Centrale Bank. Door het ontbreken van consensus tussen de landen is een groot aantal commissarissen niet door de regeringen benoemd, maar door de president van het gemeenschappelijk hof. Deze structurele blokkade belemmert de effectieve werking van de gezamenlijke centrale bank, aldus Pisas, en daar wil hij wat aan veranderen. Toebase tekent akkoord. Toebase Curaçao en Naval Caribbean Dockyards hebben een overeenkomst getekend voor de ontwikkeling van een maritieme service en reparatiefaciliteit op de Van der Leer locatie in Emmerstad. NEF-CARIB, dat staat voor Naval Caribbean Dockyards BV, is een joint venture tussen Jimmy Meiboom, José Bonites en Willem van Delden. En de samenwerking moet bijdragen aan de verdere ontwikkeling van Curaçao als maritieme hotspot in de regio. Zo heeft Toebase laten weten. Vrouw overvallen bij thuiskomst, dat gebeurde zaterdagavond. Toen kreeg de politie een melding van een overval. Dat was een vrouw die kwam thuis bij haar huis aan de Santa Rosseweg. Maar op het moment dat ze de deur van haar auto opendeed en naar haar huis liep, kwamen 2 gemaskerde personen op haar af en probeerden haar tas af te pakken. Er ontstond een worsteling waarbij de vrouw verschillende verwondingen opliep. Ze is met een ambulance is gekomen. Die heeft haar onderzocht en ze is doorverwezen naar haar huisarts. Maar vooral natuurlijk de schade, de angst die dit oplevert, dan heb ik het over de mentale schade, is groot. Want je wordt voor je huis zomaar overvallen. Jongeren beëdigd voor de Brigada di Seguridad. Dat gebeurde dit weekend. Youth in Development heeft samen met de Jeugdbrigade een nieuwe groep jongeren beëdigd voor de Brigada di Seguridad. Deze jongeren hebben ervoor gekozen om een voorbeeld te zijn, om te dienen en om bij te dragen aan een veiliger Curaçao. En dat wordt gewaardeerd, zo zei de minister van Justitie, Charlton Hato. De beëdigingsceremonie vond plaats in aanwezigheid van deze minister, maar ook vertegenwoordigers van het Korps Politie Curaçao, de douane en de brandweer. Dan, de selectie bereidt zich voor op de wedstrijd tegen Australië. Onze nationale selectie is ver weg in Australië. De eerste wedstrijd tegen China voor deze oefenperiode werd verloren. En nu wordt er gespeeld tegen Australië. Dat gebeurt op dinsdag. Maar wat om 8 uur 's avonds in Melbourne is 5 uur 's ochtends voor Curaçaose tijd. Dus er wordt dinsdag gespeeld, Curaçaose tijd 5 uur 's ochtends.
En zondag heeft de nationale selectie haar eerste trainingssessie in Melbourne. En de eerste 15 minuten van deze training zijn toegankelijk voor de pers, waarna bondscoach Fred Rutte de deur sluit voor publiek en media. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Toen ik op zoek was naar een auto, heb ik eigenlijk rondjes gereden om het eiland. Mijn vader vertelde dat ze hier hele betrouwbare Chinese auto's verkochten. Dus toen ben ik ingestapt. Er was eigenlijk al direct een klik, voelde me heel erg welkom. Geen enkele vraag was te veel. Als ik tussendoor ook even appte omdat ik vragen had, werd het direct beantwoord. Hele fijne service, heel vriendelijk. Ik ben heel blij mee. En voor mij heb ik vooral gekeken naar de prijs-kwaliteitsverhouding voor een auto. En Dongfeng biedt heel veel functies voor een betaalbare prijs. En dat maakt het voor mij heel erg interessant. Daarnaast heb ik ook heel veel research gedaan online. En kwam Dongfeng er ook echt als een betrouwbare goede partij uit met goede reviews. Afgelopen vrijdag hadden we een virtuele persconferentie met de staatssecretaris van Koninkrijksrelaties, Erik van den Burg. Het was een uitgebreide sessie en ik wil u 2 delen laten zien. We beginnen met een vraag van collega Tito Laclé uit Aruba, die nog ingaat op de vraag of Van den Burg afspraken heeft gemaakt, concrete afspraken heeft gemaakt op Aruba tijdens het bezoek van de koning. Die kwam eerder deze maand op bezoek op Aruba. Daar was Van den Burg bij, maar hij legt uit dat dat bezoek natuurlijk veel meer draaide om de koning. Daarop stel ik een vraag op zijn antwoord en daar gaan we nu naar kijken. Heeft u al concreet afgesproken met de ministers? Nee, want vorige week was het daarvoor te kort en bovendien heel simpel. Ik was er vorige week als lid van het gevolg van de koning. Dus dan draait het niet om de staatssecretaris. Dan draait het om de koning en dan moet ik alleen maar mooi lopen zijn. En het kost me al moeite genoeg. Bedankt. Goed. Ik geef eerst Oscar van Dam het woord en daarna kom ik naar jou van Telecurso. Oscar, die stak als eerste zijn hand op. Ja, dank u. Draait het tijdens uw bezoek aan Aruba, Bonaire en Curaçao wel op de staatssecretaris als u komt? Dit is een hele slimme vraag. Nee, natuurlijk niet. Ja, deze is terecht. Overigens bezoek ik alle 6 over 2 weken. Nee, het hoort nooit om mij te draaien. Wat ik bedoelde te zeggen is dat als ik vorige week daar ben met de koning, dan staat de koning centraal en ben ik daar dienend aan de koning. Terwijl op het moment dat ik zelf over 2 weken langs alle 6 ga, dus de 3 gemeenten en de 3 landen, dat ik dan zelf meer in positie ben om gesprekken aan te gaan en onderwerpen te entameren. En dat kan niet als ik met de koning ben. Maar als het goed is, draait het nooit om mij. Ik ben behalve staatssecretaris van Binnenlandse Zaken, als het gaat om Bonaire, Statia en Saba, ben ik natuurlijk ook, wat ik zelf heb genoemd van de week, de gevolmachtigde minister van Nederland als ik ben op Aruba, Curaçao en Sint Maarten. En daarnaast heb ik ook een koninkrijkstaak en dat is het behartigen van alle 4. En met alle 4 bedoel ik dan de 3 landen en het land Nederland waar dan in begrepen zijn Bonaire, Statia en Saba. Ik begrijp het. Nee, deze vraag kwam even in me op. Ja, een reactie op wat u net zei. terecht. Even een klein corrigerend tikje. Heel goed. U ziet het, een vrolijke staatssecretaris. Hij kondigde ook aan dat hij tussen 7 en 17 april naar alle 6 de eilanden van het Caribisch deel van het Koninkrijk gaat bezoeken. En dan zullen we meer van hem horen. Een vraag die ik ook nog voor hem had ging over een resolutie van de Verenigde Naties. Want daarin, in deze resolutie werd slavernij als de ergste misdaad tegen de menselijkheid genoemd. Veel landen stemden voor, maar Nederland tegen. En ik vraag hem waarom. Mijn vraag gaat over het volgende. De Verenigde Naties hebben de transatlantische slavenhandel officieel bestempeld als de ernstigste misdaad tegen de menselijkheid ooit. Resolutie ingediend en Nederland heeft zich onthouden van stemming.
u kunt natuurlijk zeggen, ja, dat is aan de minister van Buitenlandse Zaken. Maar een van uw voorgangers, mevrouw Alexandra van Huffelen, maakte zich zo sterk in 2022 voor die excuses. En Nederland is ook het enige Europese land dat ooit excuses heeft gemaakt voor het slavernijverleden. Kunt u toelichten waarom Nederland dan nu toch weer een beetje in zijn schulp kruipt op dat gebied? Nou, ik kan wel toelichten waarom het gebeurd is, maar Nederland is niet in zijn schulp gekropen. Oké, die indruk ontstaat er. Ja, want wij zijn inderdaad het enige land dat dat gedaan heeft. Ik vind het ook, even voor de helderheid, heel goed dat we dat gedaan hebben. Zowel toen de minister-president het deed, als toen de koning het deed, zijn ook zowel naar Aruba, Curaçao, Sint Maarten, als ook naar Bonaire, Stesa en Saba, maar ook naar Suriname. In dit geval ging het om excuses op 8 plekken in de wereld. Ja. Zijn bewindspersonen geweest. En ben ik bijvoorbeeld 2 keer naar Aruba geweest. Dus ik was een van de 8 bewindspersonen die excuses aanbood namens Nederland. Althans, formeel natuurlijk de minister-president en de koning met een live verbinding. Maar ik was in ieder geval beide keer op Aruba. Zoals er ook collega's van mij waren op de andere, in dit geval 6 plekken. Want daarin moeten we Suriname dan meetellen. En er is geen enkel terughoudendheid over het veroordelen van, in dit geval, want het zo stond in het VN-verhaal, de transatlantische slavernijverleden en alles wat daarin speelde. Wat aan de orde kwam bij Buitenlandse Zaken waren 2 dingen. 1, je moet bepaalde vormen van leed en misdrijven niet met elkaar vergelijken en in ranking zetten. Is de Holocaust, is die erger of minder erg? Ja. Is het feit dat op dit moment in Afghanistan vrouwen als minder dan beesten worden gezien, is dat erger of minder erg? Dat was de ene reden. En de andere was een technische over de formulering. Maar geen misverstand daarover. Het kabinet in Nederland, en dat zeg ik zowel vanuit de RMR als vanuit de MR, de excuses staan, de veroordeling staat, de stappen die gezet worden naar aanleiding van de excuses van premier en koning, die staan. Dan gaan we naar de Stichting Dierenhulp Curaçao. Die zet zich ook voor dit jaar in krachtig op de preventie van dierenleed. Dat laten ze weten, omdat ook in 2026 men veel wil doen. Het streven is minimaal 2000 honden en katten te voorzien van gratis sterilisatie en castratie. En daarmee wil de organisatie structureel bijdragen aan het terugdringen van dierenleed. Ze geven in een persbericht een voorbeeld van een huishouden van een 76-jarige gepensioneerde die 15 honden heeft. En er is nu een traject gestart om alle honden te steriliseren, castreren en chippen. Dat is gedaan na een melding van bezorgde buurtbewoners. En met snelle coördinatie en inzet van vrijwilligers is hier meteen werk van gemaakt. Een mooi voorbeeld van hoe deze organisatie dierenleed op Curaçao wil bestrijden. Dan gaan we nog naar internationaal nieuws. Want Amerika laat een Russische olietanker doorvaren naar Cuba, ondanks embargo. De Verenigde Staten hebben deze Russische olietanker laten varen. Zo heeft de Amerikaanse krant de New York Times gemeld. Volgens president Donald Trump is er geen probleem met het doorsturen, omdat het land olie nodig heeft. De VS blokkeert al geruime tijd de oliebevoorrading naar Cuba. Cuba heeft al sinds midden december geen ruwe olie of afgewerkte olieproducten meer ontvangen. En nu er dus een Russische olietanker onderweg gaat, is er geen sprake van spanning, maar kan deze Anatoly Kolotkin gewoon doorvaren. Volgens het persagentschap AP zouden er ongeveer 700.000 vaten ruwe olie aan boord zijn. En volgens experts is dat voldoende om de komende 10 dagen in de dagelijkse vraag van Cuba te voorzien. Wat er daarna gebeurt is nog de vraag. We houden het voor u in de gaten. Net zoals we al het nieuws voor u in de gaten blijven houden. Dat doen we morgen weer en ik hoop dat u dan weer kijkt. Allerbeste, tot ziens. Dag.